Tot 15 oktober is het kinderboekenweek. Om het festijn af te trappen kwam burgemeester Verhulst voorlezen op de Franciscusschool. Het thema dit jaar is griezelen en dus werd er voor een spannend boek gekozen. Achteraf kreeg de burgemeester een diploma overhandigd. Het heet een dapperheidsdiploma. Ik zei al, omdat ik de kinderen een half uur heb doorstaan met al hun vragen en opmerkingen. Maar dat is omdat ik een monsterboek heb voorgelezen en al die monsters heb doorstaan. Dus ja, ik ben er wel trots op. Die gaat aan de muur. Nou, ik vind het een fantastisch idee om in deze periode de kinderboeken nog eens extra onder de aandacht te brengen. Maar goed, dat hoeft natuurlijk niet per se alleen maar in deze week. Dat kan door het hele jaar door natuurlijk. Maar goed, het feit dat de prijzen zijn uitgegeven en uitgeloofd en dat je dat ter sprake brengt bij de kinderen, geeft toch weer iets extra's, misschien een extra stimulans om naar de bibliotheek te gaan en toch eens een boek te gaan halen en te lezen. De kinderboekenweek moet leerlingen stimuleren meer te lezen. Het is niet duidelijk of dat effect ook wordt bereikt. Per kind is het leesgedrag verschillend. Zo leest de een vaak en de ander... Bijna nooit. Alleen bij de kinderboekenweek mag ik wel een boek uitkiezen en die lees ik dan meestal. Maar wat is het wel? Wat vind je dat de burgemeester er is? Leuk, want ik heb hem nog nooit gezien hier of ergens. Wat is je favoriete boek? Dat weet ik niet. Wat is het laatste boek wat je gelezen hebt? Harry Potter. Vond je het spannend? Weet je wel. Het is wel zo dat de bekroonde titels, dat kinderen nieuwsgierig worden en denken van hé, dat boek ga ik halen in de bieb, want dat wil ik wel eens een keer lezen. Maar of het nou zo is dat door de kinderboekenweek kinderen per saldo meer gaan lezen, dat vraag ik me af. U heeft zelf ook boeken geschreven. Stimuleert de kinderboekenweek om meer te schrijven? Nou, altijd. Maar je moet overal ideeën hebben natuurlijk. Maar de Hoge Veluwe en alles eromheen, dat inspireert ook wel. Dus dat gaat zeker gebeuren. Dus er komen een paar lokale kinderboeken van de burgemeester? Nou, ik durf niet te roepen. Het is er over een paar maanden. Maar ik ga wel iets doen in ieder geval met de Hoge Veluwe, ja. Vanwege het thema griezelen vroeg de burgemeester aan de kinderen waar ze bang voor zijn. Zelf was hij vroeger bang voor de welbekende krokodil onder zijn bed. Ik weet nog, dan was het donker en dan ging ik een slokje water drinken en dan holde ik terug naar mijn bed, sprong erin. Want ik dacht, die krokodil die komt onder je bed en die bijt mij in mijn been of zo. Dat heb ik de kinderen ook verteld, maar er wel bij gezegd dat er natuurlijk geen krokodil onder je bed kan liggen. En ja, ik was vroeger bang van een krokodil. Ik stond ervan te kijken wat deze kinderen, hoe jong als ze al zijn van zombies en vampiers al weten nu. Overigens ging het niet alleen over boeken en griezelen tijdens het bezoek. Ook de kledingkeuze van de burgemeester trok de aandacht. Heb je zijn sokken gezien? Moet je eens naar zijn sokken kijken. En allemaal kleuren. Mooie sokken, hè?